Je hebt je om laten kopen door een banaan. Door een mandarijn eigenlijk. Op wie ga je stemmen deze week? Ik heb geen idee. Weet je wel waar ik het over heb? De mentor studentenraad? Nee. I voted for O20 I already voted for Inter. because one of my friends did it, used to be the president and founder of the organization, so he kind of like sold it to me. Ik ga me erin verdiepen en dan kijken of ik ga stemmen. Er was een meisje in de common room en die maakte zich verkiesbaar en die gaf fruit uit met stem voor 020. Dus ik denk daarop. Het is niet heel democratisch van me, maar Je hebt je om laten kopen door een banaan. door een mandarijn eigenlijk. Door een mandarijn, oké. I don't know yet. Verdiep je je dan ook een beetje in de standpunten van die partij? Eerlijk gezegd, ik heb op dit moment er eigenlijk nog niet echt de tijd voor gehad. Ik kreeg net dit van de vrije student. Ik ben het niet helemaal eens met wat zij allemaal zeggen, dus ik heb nog geen idee. Ik wist eigenlijk niet dat je kon stemmen. I voted for a fellow student of mine, Anjali George, and that's all I know. Waar ben je het niet mee eens dan? Nou ja, ik vind dan no attendance requirement vinden ze heel belangrijk. Ja, wat is een universiteit dan nog? Het is ook een beetje de bedoeling dat iedereen hier is. Ik bedoel, ik vind de collegezalen nu al best wel leeg. No diversity quota ben ik het ook eigenlijk niet heel erg mee eens. En als je nou in gaat lezen voor die verkiezingen, welke standpunten vind je dan belangrijk? Oftewel, wat zou jij willen dat er verandert aan de universiteit? Nou, op dit moment is sowieso de docentenstaking is zeker relevant. Flexibility in regards to student schedules. I think COVID has helped me balance between work and studies. I mean, obviously student housing is a big concern for many students. But now that we're like getting back into gear, I've found it very hard to be able to work my part-time job. In the beginning of last semester, we even had some students living at our place on the couch because they couldn't find any. So I think that's something that the uni should definitely change. I think I would say accessibility, because it's true that some places you can't really access if you have limited mobility. I think probably more sustainability. Het doel van de studentenraad is studenten medezeggenschap geven in het bestuur van de universiteit. Vinden jullie dat belangrijk? Ja, jawel. Niet te veel, want uiteindelijk is het gewoon ook een instelling waarbij je dingen moet leren. En ik vind bijvoorbeeld dat ze inhoudelijk eigenlijk zich niet te veel ermee moeten bemoeien. I think it's also important to feel like you can say something at the university you're going to, because we spend a lot of time here. So it's nice if we can have an influence on what is going on.